De visie waar vermoeden presenteert. 12 gemeentes moeten opgaan in treien. Haas, Frensje het Beeld, Menamere en Littense Deel moeten mammeko verder. Krijg nog een pad van Zuidwest-Friesland erbij. Verwerdere deel moet mooi Kalmelaan aansluiten bij Dongerediel en Dantmediel. Die tot fusieplan ha. Leeuwartrediel giet naar Leeuwert en Tietzerkstrediel en naar Karspelen met het jaren verder. De provincie wil het hele proces van werindeling sturen. Dat gaat bij besturen en duidelijkheid is alleen nog maar beter. Daar kan mensen op reageren, daar kunnen ze wat van vinden, daar kunnen ze wat mee doen. En wij vinden dat wij als college een duidelijk standpunt innemen moeten. Ferme taal van de deputaire, maar ze wil de steert als de Tweede Kamer willen dat de provincie no leading neemt, omdat ze dat bij de werindeling van Zuidwest-Friesland net dien had. Het bloot net bij Wurden alleenig, want gemeenten die het oors willen, wordt ervoor dwars zet, die krijgen dan negatief advies. Dat betekent in de praktijk dat in Den Haag zo'n herindeling dan weinig kans van slagen had. Dat wij komen met een negatieve zienswijze.